Welkom bij Allemaal Almelo deze week. We praten u bij over grote en kleine gebeurtenissen en evenementen in Almelo. Het college van burgemeester en wethouders heeft de perspectiefnota 2015 gepresenteerd. Er moet voor 15 miljoen worden bezuinigd, maar er zijn ook investeringen nodig in de stad. Wethouder Brugging deed de uitspraak: de verandering begint bij ons. Wat bedoelde hij daarmee? Wat we daarmee bedoelen is dat wij in deze perspectiefnota een grote opgave hebben te tackelen als stad. Dat we daar nodige vragen van de samenleving, veel vragen van de samenleving. Maar dat kun je in onze optiek alleen maar doen als je ook bereid bent om naar jezelf te kijken. En dat betekent dat we in de ambtelijke organisatie, maar ook in de bestuurlijke organisatie en ook in de raadsorganisatie ook gaan bezuinigen. En wat houden die bezuinigingen in concreet? Nou, wij willen fors krimpen in de ambtelijke organisatie. We hebben sowieso al 46 FTE opgenomen in deze bezuinigingsronde. Maar daarnaast gaan we ook kijken of we in de outsourcing, dus het buitenplaatsen van ambtenaren buiten de ambtelijke organisatie, om daar ook nog te verdienen. Daar willen we minimaal 10% ook op besparen. Die ambtenaren die komen dan in een andere dienst of in een ander dienstverband. Dat is allemaal nog nader uit te werken. Wil overigens niet zeggen dat ze dan hier niet in het stadhuis zouden kunnen werken. Nee, want ik bedoel, dit is toch ingericht op 500 mensen en dan zou je 200 plekken minder hebben. Nee, dus daar zullen we ook fors op inzetten. Dus de werkgelegenheid die behouden blijft, om die dan ook zoveel mogelijk in het stadhuis te houden. Ik denk dat dat ook heel logisch is. Het stadhuis staat er nog niet zo heel lang, dus dat willen we goed gevuld houden. Bovendien gaan we ook kijken of we bij andere publieke organisaties ook misschien hier mensen binnen kunnen krijgen. Zodat het echt een multifunctioneel gebouw zou kunnen gaan worden. Niet alleen voor gemeenteambtenaren, maar ook voor ambtenaren eigenlijk uit andere organisaties, begrijp ik. Ja, nou ja, we hebben het ook in de presentatie ook een huis van de stad genoemd. Nou, zo zou het zich ook echt kunnen ontwikkelen als het gaat om de mensen die hier werken. Hoe denkt u dat het gaat worden? Gaat het lukken? Nou ja, dit is een perspectiefnota van het college. Daar moet nog over gesproken gaan worden. Daar moet de raad nog over besluiten. Uiteindelijk zal dat ook doorvertaald gaan worden in de begroting. Want bij de begroting nemen we pas echte beslissingen. Ik denk dat het ook goed is om dat nog even te vermelden. Dat zal eind van het jaar zijn. Ik denk rond november van dit jaar. Maar het is wel onze inzet om het te doen. En als we zo besluiten, dan gaan we het ook uitvoeren. Ja. Er is behoorlijk wat ambitie bij het college. Ja, er zit veel ambitie. En de ambitie is bedoeld voor onze Almeloze inwoners. Daar zijn we voor aan de bak. Daarvoor zijn we gekozen. En er zijn grote problemen in Almelo. Dat weten we. En we hebben in deze perspectiefnota echt gekozen om die problemen die het grootst zijn ook echt aan te pakken. De eerder geplande bezuinigingen op sport en cultuur gaan niet door. Toch is de begroting met 500.000 euro verlaagd. Hoe dat zit en hoe de toekomst er voor de sport uitziet, nou, dat vertelt directeur sportbedrijf Erik Buscher. Nou, de invloed die in ieder geval de gekozen maatregelen zoals het nu lijkt, is in ieder geval dat het buitenblad open kan blijven. Dus de plannen die men had om hem te sluiten en hem op een andere manier te inrichten, die zijn allebei van tafel. Dus er wordt niet geïnvesteerd in een nieuw plan, maar er wordt ook niet bezuinigd. Dus dat betekent dat het buitenblad in ieder geval open blijft. En een andere positief besluit is dat de voorgenomen tweede bezuiniging van 5 ton, dat die ook van tafel is. Dus nou ja, eigenlijk voor zover lijkt het goed te gaan. Maar de consequenties gewoon in de praktijk? Nou, in de praktijk betekent dat voor nu dat er, zeg maar, wat in eerste instantie is afgekondigd, dat we weinig consequenties in eerste instantie verwachten. Dat betekent nog wel dat wij intern nog wel met nog wat taakstellingen te kampen hebben. Dus we zijn er nog niet. En er is een nieuwe bezuiniging van 5 ton voor sport en cultuur staat nu op de lijst voor 2017-2018. Dus we zullen daarvan moeten kijken welk deel voor de sport is en welke consequenties dat zou moeten hebben. De donkere wolken zijn nog niet van de hemel verdwenen. Nee, zeker niet hoor. Dus aan de ene kant blijdschap voor een aantal zaken die positief zijn besloten. Aan de andere kant is het ook wel weer zo dat er weer een aantal maatregelen aan zitten te komen die de sport toch wel weer gaan raken. En dat is welk deel van de 5 ton voor ons is en welk deel voor de cultuur is, dat is op dit moment nog onduidelijk. De nieuwbouw van Carinth Regland, Huis Eugeria, is voor de helft klaar. Belangstellenden waren uitgenodigd op de gebouwen en de voorzieningen te komen kijken.
En nu het zo goed als klaar is en de bewoners eerst volgende week komen. De kamers, we hebben hier plekken voor 24 revalidanten. Daarnaast hebben we nog twee logeerkamers op deze etages. Verder bestaat het centrale gebouw een brasserie, een kapster, een dagvoorziening. Dienstbehandeling en begeleiding. Hè. Dat is een hele mooie ruimte voor de fysiotherapie, voor de ergotherapie. Er zijn behandelkamers voor artsen, diëtistes, logopedistes, etc. En verder inderdaad zijn er aan de Friesveenseweg twee woonhuizen gebouwd. In die woonhuizen is er plaats voor kleinschalig wonen. 6 bewoners per woning. En daarvan hebben we dan 6 per woongebouw. Je kan ook bedenken dat het bijvoorbeeld van belang is dat mensen die een hersenbloeding hebben gehad, wat meer tijd nodig hebben om te revalideren en daarvoor veel fysiotherapie of ergotherapie of logopedie nodig hebben en nog een aantal weken willen herstellen hier, zodat ze daarna weer naar huis kunnen gaan. Volgende week woensdag en donderdag, dus dat is 3 en 4 juni, zal de verhuizing van al onze bewoners van het oude Egeria naar de nieuwbouw plaatsvinden. Het oude Egeria wordt inderdaad afgebroken en daarna inderdaad worden nog 2 woongebouwen aan de Omarsumse straat gebouwd. Waar we nu zijn is echt revalidatie. Dat wordt meer op een hotelmatige manier wordt hier zeg maar gewerkt. De woongebouwen, dat is afhankelijk van de doelgroep die er zeg maar zit, welk woonconcept we hanteren. Op dit moment inderdaad zit je bijvoorbeeld met PG's echt kleinschalig wonen. De somatische mensen die geven straks gewoon echt hun volledige eigen appartement tot hun beschikking. Als de nieuwbouw helemaal klaar is. Leuk, hè? Ik wil die nou niet. Mag je ons zo hebben? Zit die zo goed? Ik vind ze hier hartstikke mooi. Ik vind ze hier geweldig. De megaproductie Romeo en Julia van Muziektheater Servus werd 4 keer op de planken gebracht. Maandenlang werd gerepeteerd in de oude fabriekshallen op het Indiëterrein. Het resultaat mocht er zijn. Maar normaal heb ik vaak komische rollen, dus vrolijk, bewegelijk, maar nu heel statisch. En dan moest ik echt op de plek blijven staan, niet te veel bewegen, maar dat is heel moeilijk voor mij, maar ik beweeg bijna constant. Alfons Koopman, je staat bijna klaar. Waarvoor? Voor het optreden van Romeo en Julia in de grote hal op het Indiëterrein. Ik ben de alter ego en uiteindelijk aan het eind komt de ontknoping dat ik eigenlijk Romeo ben. Ja, een beetje geest, hè? Een beetje de geest buiten dit podium. Ik ben ook een eenling in de hele voorstelling eigenlijk. Ik sta voor de klas. Ik ben een leraar bouwtechniek aan een technische school in Oldenzaal. En elke dag nog met heel veel plezier. Werken met jeugd is ontzettend interessant. Zelfs doe ik vanaf 1992 voor de eerste keer. De favoriete rol was in de Mikado. En toen was ik een... hoe heet je ook alweer? Moment. Nee. Ja, dat was gigantisch. Dat was een gigantisch grote rol. En in deze rol ben ik heel veel aanwezig. Heel veel op de achtergrond. Een beetje als geest zijnde. En langzaam kom ik steeds verder in beeld. Uiteindelijk tot de ontknoping aan het eind van de voorstelling. En met de oefenavonden is het zo'n beetje vanaf januari geweest. Het is net één grote familie. We zijn bijna meer hier als thuis. Dus we gaan thuis op visite en hier leven wij ongeveer. Zo gaat dat. Avisie maakt een lange samenvatting van de voorstelling en die kunt u bekijken op www.avisie.nl. Kinderen van asielzoekers uit heel Twente en kinderen die nog maar net in Twente zijn komen wonen, gaan een musical opvoeren in Beeld en Geluid in Hilversum. En die musical heet Angsthazen en Durfhaas.
Vorige week hadden we de debatteerwedstrijd gewonnen. En kleine cups. Ja, dank jullie wel. Nou. Dom, maar voor niemand bang. Er zijn dus twee broers. De ene is knap lang, de andere is dom, maar voor niemand bang. De jongste broer wil wel eens weten hoe het is om van angst te zweten. Ja, het is alles goed en warm. Pas op, dat weten we hier. Ja, het verhaal dat is, het heet. Nou, laat ik zeggen, het heet Angsthazen en Deurvals van origine. En het gaat over een jongen die niet kan griezelen. Hij kan nergens bang voor zijn en dat wil hij wel. Dus hij wordt op reis gestuurd om te leren griezelen. Het is naar een prentenboek van de heer Hofman. En nou, daar gebeuren allerlei dingen in. Hij wordt bang gemaakt door enge geesten en spoken en vieze ratten en rare bedden die opeens tot leven komen. En op een dag ontmoet hij een koning wiens dochter betoverd is door een heks. En als hij die dochter dan bevrijdt, dan mag hij met de dochter trouwen. Nou, ik kan het wel verklappen voor de kijkbuis kinderen thuis. Dat komt allemaal goed. En dan wil de dochter natuurlijk wel een zoen van haar verloofde. En dat is het enige waar hij dan echt bang voor is in zijn leven. Is een zoen van een meisje. Dus dat is... Generaal Repetitie van de musical was in het theaterhotel en zo konden de ouders van de kinderen ook de uitvoering zien. Zaterdag 13 juni is het Straatmuzikantenfestival in de Almeloze binnenstad. Vanaf 1 uur 's middags tot 's avonds 9 uur. Het jaarlijks evenement wordt georganiseerd door onder meer Tom Weel en Henk Lammers. En die laatste legt uit wat de naam is van het evenement. Almelo. Zo spreken ze in Engeland en in Amerika Almelo uit. Almelo heeft die dag een internationale uitstraling vanwege het hoge niveau van het programma. Maar het is ook, Almelo staat ook voor ongedwongen, ontspannen. Zoals Almelo ook vaak is. En ik kreeg in de jaren 90 een keer een brief van mijn maatje Phil Carr uit Birmingham. En die had in plaats van Almelo, had hij Almelo op de envelop geschreven. En hij kwam aan. Dus. Wie komen er spelen? Ik boek akoestische bands voor op straat. Want die, en dan het liefst bands die gewend zijn akoestisch te spelen. Want dan weten ze wat ze te wachten staat. Die komen goed uit de verf op straat. En dat was tijdens de eerste editie zo. Toen hadden we ook hoofdacts. En de laatste editie is het nog steeds zo. Heel veel verschillende genres door elkaar. Het budget is dit jaar iets kleiner dan vorig jaar. En eigenlijk is een festival organiseren echt interessant als je elk jaar met een iets groter budget kan werken en de erkenning is er van alle kanten. We hebben in Almelo het grootste straatmuziekfestival van Nederland, al een aantal jaren. En je trekt een hoop publiek mee naar Almelo, dus ja, ik zou het nog wel even voort willen zetten. Ja. Is er nog een speciale groep die naar het festival komt? Ik zit al jaren achter de Kift aan. De Kift is een waanzinnig mooie band die veel in theaters optreedt. En ik dacht al een poosje, die zouden heel mooi op straat uit de voeten kunnen. Maar tijdens het straatmuziekfestival staan ze elk jaar op Oerol. Tenminste, dat was tot nu toe het geval. En dit jaar staan ze op 13 juni niet op Oerol. Dus komen ze naar Almelo. Ze konden kiezen tussen Oerol en Almelo. Ze kiezen voor Almelo. Nou hier. De Kift. Wees erbij, mensen. Wees erbij.
Zaterdag 13 juni vanaf 1 uur in het centrum van Almelo. Zondag 7 juni start het zomerseizoen van de activiteitengroep Beeklust Park. Dan worden ook weer in het park de gratis programmaboekjes verspreid voor 2015. De voorzitter aan het woord over de activiteitengroep. De activiteitengroep Beeklust Park is een organisatie die al sinds begin jaren 70 evenementen organiseert in Beeklust Park. Eerst gewoon los onder de bomen en eind jaren 70 is er een muziekkoepel gebouwd in het Beeklust Park. En vanaf die tijd is ook het aantal evenementen toegenomen. Zijn we in het hoogtepunt rond zo'n 13 optredens per jaar gekomen. Maar ja, de tijden veranderen, evenementen zijn groter en arbeidsintensiever geworden. En de subsidie is langzaam maar zeker weer wat teruggedraaid. Dus op dit moment zitten we op zo'n 7 à 8 evenementen in de zomer. De activiteitengroep bestaat uit 10 leden en dat is eigenlijk het belangrijkste. We hebben een groep enthousiaste vrijwilligers die samen met de partners de grotere evenementen verzorgen. Het is volledig vrijwilligerswerk en dat is ook de reden waarom we zoveel kunnen organiseren binnen het budget dat we daarvoor hebben. De activiteitengroep krijgt jaarlijks een vaste subsidie. Althans, die was tot voor jaren vast. Nu moeten we elk jaar weer hopen dat we hem opnieuw krijgen. En naast die subsidie zorgen wij zelf voor inkomsten via de wegen die er zijn, extra subsidiepotjes, maar ook door een programmaboekje uit te geven waar onze adverteerders een bijdrage leveren. En dat wordt ook weer besteed aan het seizoen. Dit weekend dus het eerste optreden van het seizoen. Dit jaar beginnen de optredens vroeger. Zondag 7 juni treedt voor u op muziekvereniging De Eendracht en de band New Style. Het begint om 3 uur... en de toegang is gratis. Nog even terug naar vorige week. Tussen alle feestelijkheden rond het nieuwe stadhuis werd ook de Waterboulevard officieel geopend. Het project heeft meer dan 9 miljoen euro gekost en dat is grotendeels betaald door de provincie. Het geld was speciaal gereserveerd voor verfraaiing van het gebied rond het nieuwe stadhuis en om het water terug in de stad te krijgen. Commissaris van de Koning, Anke Bijleveld, mocht dan ook de openingshandeling doen. De loop van dit deel van het kanaal is nu weer hersteld zoals het vroeger was. Maar de kade ziet er heel anders uit. Met belangrijk verschil ook een nieuw gemeentehuis aan de kade in plaats van een textielfabriek. En vanmorgen heb ik een rondleiding gehad door het college in het gemeentehuis. Het zei het net al. En ik ben er echt van onder de indruk. En ik vind het ook leuk, Anja Timmer zei dat bij de rondleiding ook, dat er 700, geloof ik, mensen, inwoners van Almelo gisteravond al zijn bezig kijken. En ik hoop van harte, dat is inderdaad veel, vond ik ook. En ik hoop van harte dat er nog een heleboel Almeloers in de komende tijd komen kijken. Ik ben er van onder de indruk, van de 19e verdieping tot aan beneden. En ik vond zelf in ieder geval geen gordijnen mogen noemen, weet ik niet zeker. Van Sibiel Heijnen vond ik heel prachtig en ook goed gekozen bij de stijl van het gemeente.
De nieuwbouw van Uigeria is vorige week opgeleverd. We gingen eens kijken bij de open dag. En ze kunnen naar een therapie gaan. Er moeten allemaal mensen uit Almelo zijn, hè? Nee, hoeft niet. We hebben nog mensen uit Rijssen, mensen uit Enter, uit Wierden. In het kader van de nieuwe WMO-wet, ja, dat gemeentes dat niet meer vergoeden. Dat klopt, maar tot nu toe mogen de mensen hier nog gewoon blijven komen. Oh. Ja, het is ook nog behandeling, hè, want er komen ook mensen die via het CZ hier komen. Maar ook al zijn mensen die gewoon minder kracht hebben of die veel moeite hebben om gewoon mensen vast te houden. Lekker ruw is dat, dat erop. Ja. Ja. Door drie keer. Het is ook soms de smaak en even zoeken. Ja. En ik heb soms ook dan heel weinig trek in dingen. En sowieso dit ook zo. Dit zijn de revalidatieafkamers. Ten slotte nemen we u nog even mee op de fiets door Almelo.
Tot zover het Allemaal Almelo weekoverzicht. Terugkijken kan via onze website www.avisie.nl.